Goedenavond, welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. Hebben jullie vanochtend toevallig RTL Nieuws gezien? Dat is een raar programma geworden. Die hebben echt een afslag genomen dat je denkt... jemig, hier, moet je kijken. Goedemorgen allemaal. We beginnen zo met femicide. Niet oké, RTL Nieuws. En waar is die vrouw die het altijd presenteert? Anyway, er is veel aan de hand in de wereld. Vanmiddag om 2 uur postte Donald Trump dit bericht over Iran. A whole civilization will die tonight. Jesus, er zal vannacht een hele beschaving sterven. Volgens mij voor het eerst dat iemand op social media een genocide aankondigt. Ja, oké, die ene keer dat Genghis Khan zijn plan om Azië te veroveren bekend maakte op Hives. Oké. Wie weet het niet. Maar... gek genoeg sloot Trump zijn bericht wel af met... God bless the great people of Iran. Ja, God bless de mensen die Trump dus allemaal dood wil maken. Dat is raar. Dus Trump is in een maand tijd gegaan van... ik kom jullie bevrijden naar ik ga jullie vernietigen. Nou, dat is best wel spannend. Dus ik zet een uur na dat bericht zet ik het journaal aan... want ja, ik was wel benieuwd. Goedemiddag, het NOS-journaal van 3 uur. Met groot feest in Eindhoven. Want PSV wordt vandaag gehuldigd voor het behalen van de 27e landstitel. Ja, dat is ook belangrijk, tuurlijk. God bless the great people of Eindhoven. Ik hoop dat ze de beschaving daar snel weer kunnen opbouwen... want de halve stad was bij die huldiging. Jij staat er ook al een hele tijd, denk ik, hè? Jij staat... Nee, kom even hier doorheen. Jij komt er al een hele tijd. Je staat er heel lang te wachten. Vanaf jongs af aan? Ja. Jongs af aan. Ja, dan sta je wel vooraan, ja. En dan gaan we snel ook nog naar Den Haag... want er is groot politiek nieuws over de AOW. Het kabinetsplan om de AOW-leeftijd te verhogen wankelt. In de Eerste Kamer lijkt het plan vandaag te sneuvelen... door een voorstel van GroenLinks-PvdA. Ja, het kabinetsplan om de AOW-leeftijd te verhogen... is niet heel oud geworden. Gecondoleerd. Maar dit is een flinke tegenvaller voor het kabinet... want ze hebben superveel geld nodig. Hè, voor stikstof, woningen, de fregatbezoekjes van Dylan Jezzegers. En één van de manieren waarop ze dat willen betalen... is door de AOW-leeftijd te verhogen. En dan moet iedereen dus langer doorwerken. Ik zelf ook. Dat gaat er dan zo uitzien, waarschijnlijk. Ja, wacht maar, dit wordt echt een probleem later. Dit wordt een probleem. Maar al snel bleek dat bijna niemand het met die AOW-verhoging eens was. De meeste partijen in de Tweede Kamer waren boos, de vakbonden waren woedend... en nu is dus ook de Eerste Kamer tegen. Hier, kabinet op de grill in de Eerste Kamer. Wauw, dus zo'n beetje het eerste grote plan van een nieuw kabinet... wordt meteen keihard dichtgeschroeid en afgeserveerd. De Eerste Kamer die debatteerde vandaag over de plannen van het kabinet Jette... waaronder de AOW-leeftijd. En... ik zou dan natuurlijk heel flauw kunnen doen over dat Eerste Kamerleden zelf ook al super oud zijn. Maar dat is natuurlijk een beetje flauw. En ze doen het zelf ook al. Die tijd dat ik in de haven werkte, vergeleken met nu, dat is 45 jaar geleden. Ruim, zeg ik. Net als velen in deze Kamer ben ik opgegroeid in een tijd dat er net een enorme oorlog was geweest. Ik ben van een generatie westerse boomers, zei de ene AOW'er tegen de andere. Ja, kent u die mop? Bijna 80, hè? Dus al jaren. Kent u die mop? En dan niet die mop vertellen. Dat vind ik zo naar. Dat doet me denken aan het verhaal van die pastoor, die rabbijn en die Belg. Nou ja, laat maar. Dat was wel bijzonder. Leden van het kabinet waren ook aanwezig bij het debat in de Eerste Kamer... omdat het over hun beleid ging. Premier Jette, die was er. En Dylan Jezzegers, die was er ook. Kijk, hier zit ze. Wat is dat voor ding, joh? Wat is dat? Een soort half drumstel. Oh, ik snap het al. Dat is natuurlijk vanwege die mop. Zei de ene AOW'er tegen de andere. Ja, kent u die mop? Dit maakt die debatten. Dat is ook heel leuk. Dit maakt die debat in de Eerste Kamer zoveel leuker. Dit had het zo nodig. Goed, nou, het debat is nog bezig, maar het is al wel duidelijk dat het AOW-plan van tafel gaat. D66 heeft de deur zelfs al opengezet om de verhoging te schrappen. Om 12:30 gaan ze stemmen. Nachtwerk dus, maar gelukkig hoorde ik al wel dat ze af en toe even pauze nemen. Of hoe noemt de voorzitter dat? Ik wil graag rond een uur of 11 een korte biobreak houden van 5 minuten... zodat iedereen even de benen kan strekken. Een biobreak? Oh, ik snap het. Het is natuurlijk niet handig om het woord plaspauze te gebruiken... bij mensen die tegen incontinentie aanzitten, toch? Ja, toch, mensen? Hey, dankjewel, Dylan. Dankjewel. En dan gaan we het
We gaan het hebben over de maan. Want het was een historische nacht. Een historisch moment in de ruimte. Om 1 uur vannacht vlogen de astronauten van Artemis 2 langs de achterkant van de maan. Ja, de mens heeft eindelijk weer eens de achterkant van de maan gezien. Je zou kunnen zeggen dat we gemoond zijn door de maan. Bijzonder dus. En bij het weerbericht vanmorgen stond de maan nog na te trillen. Goedemorgen, Mark. We kijken eerst even naar de maan. Ja, de camera, omdat we zo ver zijn ingezoomd, beweegt hij een klein beetje. Natuurlijk niet de maan die beweegt. Oh nee? Ik denk wel dat de maan zelf bewoog, toch? Ik ben op tv, ik ben op tv. Ik wil graag de groeten doen aan Saturnus. Het was nog wel spannend, die maanreis. Want de bemanning die had 40 minuten lang geen contact met de aarde, omdat de maan ervoor zat. En ze hadden geen verbinding. Dat heb je alleen aan de achterkant van de maan en in de trein tussen Hilversum en Weesp. Maar goed, if you know, you know. Maar goed, na 40 minuten kwamen ze weer in beeld. Althans, eerst zaten alle astronauten zaten nog zo van... Hey, en naast zo van, waar zijn de astronauten? En zij zo van, hey, ja, we zaten gewoon hier! Eerste prank in de ruimte. Oh, niet de eerste prank trouwens. Toen in 1982 een vrouwelijke cosmonaut meeging met een missie... stonden haar mannelijke collega's in het ruimtestation haar op te wachten met een keukenschort. Dat is echt waar. Ja, het is echt gebeurd. En ze kon niet met haar ogen rollen, want in de ruimte blijft dat maar doorgaan. Heel lang. En iedereen vraagt zich af, hoe is dat dan? De achterkant van de maan. Nou, Robert Dijkgraaf, die weet dat wel. En als je aan de achterkant van de maan zit, daar is het eigenlijk het meest rustige plekje in de kosmos. De ultieme stilte-retreat. Het is de ultieme stilte-retreat. Ik wil daarheen. Oké. Dat is ook lullig om te zeggen tegen je gast in een talkshow, toch? Ja, ik hoor jou praten en waar ik nu het liefste heen wil... is de stilste plek in de kosmos. Maar die astronauten die konden dus genieten van de stilte. Ze waren alleen met de maan. Misschien wel het mooiste moment van hun leven. En toen kwam daar na 40 minuten op deze manier een einde aan. Artemis 2 crew, we have a very special guest who wanted to be the first person to greet you after your return from the far side of the moon. It's my honor to introduce the President Donald J. Trump. Over to you, sir. Well, thank you very much, Jared, and you are doing a fantastic job. Wat een stomme verrassing. Vlieg je 400.000 kilometer weg bij de idioot, hoor je... Tring met Donald. Doe me denken aan die keer dat ik toen na dagen klimmen aankwam op de top van de Mount Everest. Tada, concert van Gerard Joling. Nou, schiet mij maar lek. Nou, welke historische woorden had Trump voorbereid? I'd like to ask, what was your feeling when you had no communication, zero communication, all of a sudden it was cut off by, obviously, your very special location. What was your feeling when you had no communication? Mensen zijn naar de achterkant van de maan geweest... en Trump wil van ze weten hoe het is om even niet op social media te kunnen. Wat er anders was? Nou, aan de achterkant van de maan hadden we een hogere kans op contact met intelligent leven. Nou goed, die astronauten die hebben tijdens hun vlucht allemaal foto's gemaakt... toen ze om de maan vlogen. Kijk, dit is één zo'n foto. Dit is vet, toch? Het is echt heel vet. En heel scherp ook. Kunnen we een beetje inzoomen nog? Wat zien we nou allemaal? Oké, allemaal kraters. Wat cool. En wat is daar nog meer? Kunnen we even kijken? Wat is dat? Huh? Roompothuisjes! Zitten die daar ook al? Jezus. What the fuck? Had ik niet verwacht. Kunnen we nog een beetje rondkijken? Wat hebben we nog meer? Huh? Wie is dat? Maan? Hebben ze daar ook een maan? Oh, ze heeft een naamkaartje. Hoe heet zij dan? Aarde. Ja, oké. Het is logisch eigenlijk wel. Wat is er nog meer? Even zien. Wat hebben we nog meer? Movie Studio Moonlanding. Hebben ze dat daar opgenomen? Dus die is toch in scène gezet. Maar wel op de maan. Wat omslachtig. maar wel leuk zeg, dat daar allemaal zit. En volgens mij zag ik nog een dingetje. Ik zie volgens mij nog een gek dingetje daar. Kunnen we even inzoomen nog? De Zomergasten 2026 presentator onthulling. Wauw, ja. Want dit wordt het laatste seizoen van Zomergasten. Maar niemand weet nog wie dat gaat presenteren. Kunnen wij door het raam kijken? Daar kan dat. Het is Janine Abbering, onze eindredacteur!
Wat een raar moment om dit aan te kondigen. Maar is dit echt waar, Janine? Ga je weer zomergasten presenteren? Ja, maar voor zover ik weet wel op aarde. Niet op de maan. Nou, het is bijna net zo dapper als een missie naar de achterkant van de maan. Gefeliciteerd aan Janine. Wat leuk.